Je ziet het wel, de dwarsleid die proberen zo weinig mogelijk over het koren te lopen. De armen worden dus altijd goed aangegeven. De bovenste zeel wordt geopend door de aangever en de legger die door de onderste zeel. Deze mannen hebben al een paar jaar zijn ze kampioen. En waarom gaan die garven aan de andere kant de koren op elkaar leggen? De koren ligt op elkaar omdat het niet, dat het met de stok op beslagen wordt. Dan mag men niet zo dun liggen. Als het dun ligt, dan slaan ze dat koren allemaal kapot. En dat mag dus niet. We zijn heel zuinig op het koren, maar daar wordt van alles van gemaakt in veevoer en in roggebrood, zeg maar. Dat heeft u heel mooi horen. En als die twee nou niet teruggaan, dan weet je wel dat het niet goed is, want die ander gaat wel voorwaarts. Die drukt ze gewoon weg. Even op een stroom gaan staan, Freddy. Daar ben jij. 1, 2 en 3. Ik ga hier weten, dan loop je achter. Eerst Freddy, dan de burgemeester, dan Marianne. 1, 2, 3. Freddy, 1, 2, 3. 1. Nooit wachten, hè. Dat is heel erg hoog, hè. Het typische van is dat ze alle drie altijd aan het werk zijn, hè. Er zijn mannen die hebben vroeger toen ze 10, 11 jaar waren, die moesten voordat ze naar de lagere school gingen, moesten ze met hun vader nog eventjes een leggetje verdorst worden. Want